Mij ducht een verhaal wat bij een bult manlu wel op steven had en voor vrouwlu, nog leum wil, toch een gniffeltje teweeg brengt. Het gaat over trouwwezen en het gevuil hebben dat tussen beiden een lurk beetje versloddert. Kijk, nadat ik vrouw te keur douw, maar ik zal je eerlijk zeggen, nog 40 jaar man en vrouw wezen, moet het stubbetje eraf en zou even maken om kiek op het leven te houden. Dus, ik daar het Engels miracles tussen ons beiden. Zo wil het gebeuren dat ik vrouw als een man op een zotterdagochtend traktaarde op een hoomtje uit bij ons in stad. Eerst lekker eten bij Jantje zag eens pruimen hangen in het plantsoen en dan nog Bert Visser in Schouwburg. Ik was heel dag al aan het haasten geweest. Room downboeten om, autohimmel, stofzoeken, al de deeks afwassen en zware afvalbak bij weg zet. Kunnen we mevrouw verzoek even langer blijven slopen. We gaan dit keer maar met taxi, had ik vrouw touw zegt. Wat een luxe night. Komen we nog afloop ook nog even een zuipje nemen op het Zuiderdijp. Voor we aan rit gingen, had ik een paar schemerlampjes aandaan, televisie op draai zet en handdoek over kou van papegaai hong. Dus als het dan nou genoeg was, kon dit oepke nog oorlog wat zoden aan dik zetten. Om reden Kat en Lorre al voor het rebulie mogen als wie hakenlus hebben, ha ik grunnel op kaddeloek doen en boist voor mij uit het huis uitjacht. Maar dat mishoort je ermee even. Krek dat ik deur achter me dicht deed, nadat het ongeluk me met krul in neus tussen mijn deur het huis in, trap op naar boven. Goed doe me vast in taxi, zei ik tegen vrouw. Joh, ik kan weer in boen. De vrouw, taximan, een zetje ongemakkelijk in nek keken haar, bedacht ze uit veiligheid maar even te zeggen dat ik moeke nog haar dag zeggen moest, om reden het oudske wat grieperig op bij lag. En, zei vrouw, bliede dat ik weer om was, is het lukt? Och man, hol op, het kring zat met kromme rug onder bed te blozen en ik moest met best op het huis uitjogen.